petitie aan de Staten-Generaal van het Koninkrijk der Nederlanden. Ondergetekenden vinden dat Anton de Kom, die opkwam voor de vrijheid van zijn land en volk, op 10 mei 1933 onterecht door het toenmalige Nederlandse koloniale bestuur uit Suriname naar Nederland is verbannen. Anton de Kom, die in 1982 postuum het Verzetsherdenkingskruis toegekend kreeg, is in 1945 in het Duitse concentratiekamp Neuengamme gestorven. In de strijd voor de vrijheid van Nederland en de mensheid. Wij doen een dringend beroep op u om nu, 55 jaar na de komstverbanning, het recht te doen zegevieren en te besluiten tot eerherstel van Anton de Kom. Wij vragen u te verklaren dat de arrestatie en verbanning van Anton de Kom onterecht waren en erbij de regering op aan te dringen hetzelfde te doen. Wij, dat zijn dus meer dan 2400 mensen die hiermee dus deze petitie dus ondersteunen. En ik wil het hierbij aan u overhandigen. En met de woorden, laat het dus niet bij deze overhandiging blijven, maar dat u dus ook wat we naar voren hebben gebracht overbrengt aan de Tweede Kamer, aan meneer Dolman. En dat het dus ook aan de orde gesteld wordt. U kunt erop rekenen dat de woorden die u gezegd heeft onder de leden van de Kamer kenbaar worden gemaakt. Ik heb er vertrouwen in dat ze zonder meer goed nota zullen nemen van uw wensen. En ik hoop dat inderdaad de leden die acties zullen ondernemen die door u zo gewend zijn, om het door u gestelde doel eigenlijk te